Heer komt naar jou toe. Jawel, maar de enigste echte Heer Caravan. Roenom in de provincie doet de caravan op zoek naar bijzondere mensen en mooie verhaal. Mooi plaatje. Ja, leuk hè? Ja. Nou, zullen we gaan goed af, hè? We gaan een beetje netjes op. En wat vind je hem van uw caravan? Heel mooi. Ja, monsterachtig. Een echte kipcaravan ook wel, ja. Maar wat kost je hier, ja. Heeg is voor mij een enorm gezellig dorp. En ja, als een nijkommeling wil je dus, je wordt geaccepteerd. Dat vind ik fantastisch. Nou, het is gewoon een hartstikke mooi dorpje. Nou, net grut en ik is altijd in van alles wil dat vinden. Nou. Ik heb een mooi visje voor huis en je is werk zat, ik heb het genoeg gedaan, dus ja. Ik zou net in Noordwijk willen wennen. Nee? Veranderd in de stad. Ah, heeg, nou ja, dat is bij uitstek een van oudsher natuurlijk. Een visjesdorp, nou, daar is heel grut van de vishandel. Maar hier lagen vroeger, nou. En ja, Sint-Wurg is het een top watersportdorp. En het is Simmers is hij gewoon hartstikke druk. Ja. Is hij een keer zo vol inwoners dan we nou hebben. Ja. Maar is het in de winter ook nog gezellig? Samen met Ja, de meesten? het is in de winter wel gezellig. Ja. Absoluut, maar ik kan wel merken als de vakanties voorbij zijn, dan de drukte en zo, dan merk je bij de winkel wel, dan is het niet een stuk rustiger. Ja, zo is het al. Nou, wat fijn dat ik eventjes in de caravan kom maar. Ik ben dus bezig om de uitslagen van de lotjes voor de Jozefmarkt rond te brengen. En toen zie ik je hem hier staan. En Joet is de dag van de Jozefmerken. En die wordt elke keer houden op de eerste sneu van oktober. Van harte welkom. Het waar hebben dit hier mij. Vriend hier wie het wat oors. Maar we gaan ervoor. Ik krijg goed spierballen van. Moet hè? Nou, succes hè? Ja, bedankt. Ja. Maar het is toch geweldig, dat moest je even zien. Hier. Ja hè? Alles giet je van 0 cent voor het haast. Is dat zo? Ja, dat is echt weer. En wat binnenkomt, daar ben ik nog hartstikke blij mee. De meesten gaan ooit een goed zin. Nee, dat is geweldig hier. Ja, ik wel hè? Ja, zeker. Ja, het is een feestje. Ja, één keer in het jaar hebben we een feestje hier in Jozefmarkt. Neemt dat mijn hoed? Nummer 20. Nou, dan binnen we weer. Het was fijn dat je weer kwam. Het is haast een meerskip-ding. Ja, er komt zoveel een bekend in. Het is, mensen komen met elkaar weer in de kunde. Er wordt weer even met elkaar sprutsen, ontmoeten. En ondertussen wordt er aardig wat geld ophellen voor de merken. Voor de squallen en voor de sjerken. Dus hoe mooi was dat haar? Ja, nee, dat is mooi. En wat is die taak, Joet dan? Ik maak de boeken verkeepje. Ja? Is dit een miljoen? Oeh, ja! Nou, ik zei al, goedemiddag! Houd meteen in de microfoon, oké? Dat was ik even, hè? En een stukje sport? Ja. Wat was het? Doensie en voetbal. Oh, doensie en voetbal. Ja. Doensie en hinderleden. En dat voetbal, dat vind je toch wel leuk? Ja. En wat is er zo leuk aan? Ik vind het gewoon leuk. Ik kan ze even meestal ombeuken en... Doe maar, best er zijn hier, nee.
Ja, Ja? pas maar op. Maar hoe is het met Frederik? Ja, nou, goed. Ja? Ja, zeker weten. Ja, wij kennen die natuurlijk al van heer. We zijn al een keer mee daar op wetten geweest. Nou, dat kent we wel, hè. We hebben het eten mooi. We zitten gewoon in de wereld dat we weten willen waar het eten wel komt. Dat het gezond eten is, dat het wat voedingsrijk is. Ja, dus dat speelt al in je handen. Hoe is dat zo met een band? Ja, nou ja, dat is heel anders. Hè. Je leven wordt even heel anders. Je moet wat meer thuis wezen. En dat is wel eens moeilijk met in de visserij. Dus het mijn vriendin en ik was het moeite maar ja. Ja, zelf vind je dat wil ik graag thuis wezen. Maar ik heb altijd moeite met neusjes en ja, dan kom je nou wel een beetje op waarom. Hè. Ja, Het is net alles in het leven, hè? Het zal horen ik net leuk vinden misschien, maar nee, dat is gewoon zo. Ik moet zo nou en dan eens even neusjes. Hey, en is er zelf nog leuke hobby's? Ja, ik ben nu op de boerderij en daar riet ik 2 hinders. Oh ja? Ja. En wat is zo leuk aan hinderrieden? Nou, ik is heel goede vrienden maar die hinders worden. En dan ben je bijvoorbeeld net zo blij en dan kiest hinderrieden en dan wist het opeens weer vrolijk. Wat heb je hem jood bij het eind? Wat doe je hem jood? Nou, de voetbal. Oh, naar het voetbal? Ja, dan ben we de harde kern. De harde kern? Ja. Nou, we vechten of zo net, maar we zongen gewoon een beetje voor de club. Oh ja? En wat zong je hem dan? Nou, ja, la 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 la, wij zijn VVJ. En daarna lekker in de kantine zitten, de tweede helft vieren. Is het ook leuke hobby's? Ja, ik ben drummer. Oh. Mijn broer die speelde vroeger trompet. En die hier een lieds optreden zien in het atrium. En toen hierde ik een drummer en ik zeg dat drumstel steen en ik dacht, nou, ik hou van slaan. Dus ja, ik vind het wel leuk om ergens op te slaan. Dus ja, nou ja, dan heb ik maar een drumstel aan. Nou. En ja, toen heb ik zag wat mijn drumleraar onder zien vond. En daar ben ik bij gegaan en toen ging het best wel goed. Ik snapte het gelijk en het voelde helemaal prima. En nu ben ik hier en nu zit ik hier voor wat Friesland te spelen. Dus ja, het weet ik wat. Hey, en hoe oud ben je nou? Ik ben nu 13. Oké. Februari ook 14. Zien wie ik toen ben ik jeugdkorps gaan in Oudegeer. Maar ik ben nu van het jeugdkorps oud en nu ben ik naar het Gruttekorps gegaan, zeg maar. Ja, dat is wel heel oors, ja. Dat is een symfonieorkest, dus dat is wel oors. Maar ja, het is gewoon leuk. Maar dat is dan net echt rammen? Nee, nou ja, soms is ik wel een grutte trom, zo'n hele gruttenwissel, daar moest we opslaan. En dan ik doe het. En ja, nou ja, dat is gewoon hetzelfde haast. Ik vind het even leuk, dus ja. Wat is erin kwijt in het drummen? Wat jouwt het die? Ja, een fijn gevoel. En ja, nou ja, ik vind het gewoon heerlijk om even verder te gaan in de realiteit eigenlijk, het saus is van de muziek. En dat vind ik gewoon geweldig, om dan ben ik even helemaal vet en dan ga ik gewoon een nummer spelen. You know? Wat vind je mooie muziek? Ja, echt van oude muziek, Jontje noemt het, een van de 80's ik wel. Ja, dat vind ik wel machtig, ja. Maar en Height Man die vindt het wel mooi? Height Man vind ik geweldig, ja. Ja, ik heb al een keer met Joop Obama in de Preston mooi spelen. Ja, mijn drumleraar die is de drummer daarvan. En soms dan mag ik mooi spelen en dat vind ik geweldig. En toen hier een bandscoach die hier mij vregen van, was er ook in het atrium mijn band hier spelen? Nou ja, ik dacht gelijk, ja, nou dit doe ik altijd al en ja, geweldig. Ik hoop wel dat we samen wel een mooie band kunnen worden, krijg zoals Golden Earring. Ik wil echt mijn doel bereiken, ik het zou zeggen. Ja, en wat is die doel? Comstorium. En ja, gewoon bekend worden en Cesar Zuiderwijk 2.0. Van plak naar plak en jong naar jong en altijd weer feesten en de tent opblazen en gag doen. Ja, dat vind ik mooi. Ja, oh, mooi.